Fuck! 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 Ik heb een idee hoe het er nu uitziet. Ik heb een aantal filmpjes gezien op YouTube. Erg indrukwekkend. Waar heel veel tentjes ook verdwenen zijn. Kooktenten verdwenen zijn als gevolg van een lawine. Zoals je op de foto kunt zien, het basiskamp wordt omringd door hele hoge toppen. Met hele hoge gletsjers en dikke gletsjers die echt enkele tientallen meters dik zijn. Waar kleine schilfers wel eens afvallen. Maar als gevolg van een lawine, van een aardbeving, kunnen daar soms hele grote stukken van afvallen. En dat zijn enorme lawines die tot in het basiskamp kunnen komen en daar overheen kunnen gaan. Dus kampen kunnen verwoesten. Ik heb op de Everest geklommen en wij zijn in kamp 3, of 4 bedoel ik, op het hoogste kamp. Hebben we 2 dode Indiërs zijn we tegengekomen. Eén die leefde nog en ik heb zelf bij de teruggang van kamp 4 naar 3 ben ik nog een klimmer tegengekomen die het gevecht met de kou en de storm waar hij in lag op dat moment niet kon overleven. Fuck! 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 Dit prikkelt niet. Dit demotiveert sterk. En ik denk ook dat dit een grote spin-off zal hebben op de klimmers die ieder jaar weer naar de Everest toe gaan. Hè? De commerciële expedities. Dus jullie komen er net weer? Dat zeg nooit. Nou. Ik ben fit genoeg om die bergen te beklimmen. Absoluut. Toch wel? Ja, wel. Nee, maar ja, fit genoeg wel, dat snap ik. Maar het zoekt het dan toch nog wel, omdat het dan toch nog wel, ondanks dat wat je Oekam is en wat er nou gebeurd is, je stuurt er toch net uit. Ik besluit het niet uit.